Zwembad de Wettervlekken in Serhusterveen is de dupe worden van een inbraak. In het pand van het zwembad wie geen waardevol gwot aanwezig. Dus besletten de dierders met 2 magnums naar huis te gaan. Maar dit bracht voor het zwembad een soort schema in mij. Ja, ze hebben bij 3 deuren hebben ze geforceerd. Bij 2 deuren zijn ze naar binnen gekomen. Hier hebben ze alles overhoop gegooid en eigenlijk met 2 ijsko's er vandoor gegaan. Ja, we zien hier eigenlijk de plek van de inbraak. Hier zijn de dieven naar binnen gekomen, ze hebben het raam stuk gemaakt. Dus het hele zaal lag vol met glasscherven. Die hebben we natuurlijk al opgeruimd aangezien we zwemmers hebben. Ja, hier is verreweg de meeste schade eigenlijk. De skeer rint op in de honderden euro's. Maar net sinds dat gie het werk waanzinnig voortendaallijks terug. Nee, we zijn wel direct open gegaan. Mijn collega heeft direct het glas opgeruimd zodat de bezoekers in ieder geval naar binnen konden, veilig naar binnen komen. En we zijn direct om 9 uur zijn we open gegaan. Is er al wat meer bekend over de dierders of het onderzoek? Nou, ze hebben 2 afdrukken gevonden, maar voor de rest is nog verder niks bekend. Denk je dat de dierders vonden worden? Ja, ik hoop het, maar ik denk dat de kans klein is.